ouders hebben eigenlijk een hele belangrijke voorbeeldfunctie als het om gezond eten gaat. Dus ook om het meer eten van groente en fruit. Maar ja, dat vinden ze niet altijd makkelijk om hun kinderen daarin te stimuleren. En om te laten zien dat kinderen eigenlijk best wel groente en fruit lekker vinden, hebben we deze masterclass georganiseerd. En we laten hier zien dat wanneer je kinderen betrekt bij bijvoorbeeld het kopen en het bereiden van groente en fruit, dat ze eigenlijk groente en fruit wel heel erg lekker vinden. Ik denk dat er veel meer groente en veel meer fruit gegeten moet worden. Maar dat het allemaal op een veel speelsere en een veel lossere manier kan om het voor de kinderen aantrekkelijk te maken. En het is vaak moeten en dat is niet de goede weg, denk ik. Het is vaak van geef ze de kans en leer ze ermee om te gaan hoe het ook kan. Elke morgen blauwe bessen, bramen. Je kunt het tegenwoordig gewoon kopen, frambozen in de yoghurt. En s'avonds altijd sowieso sla, dat vinden ze lekker. En elke avond verse groenten. En als het bijvoorbeeld bloemkool is, omdat het opa komt eten, dan een lekker kaassausje. Dan eten ze het ook. En jij zei ooit, altijd blijven aanbieden. En dat is waar. Als je het ze blijft aanbieden, dan eten ze op een gegeven moment wel. Ja, het is dus zo dat je 8 keer iets moet proeven voordat je een smaak gaat waarderen en gaat herkennen. En bij kinderen is dat zeker zo. Dus als een kind, die zegt al standaard, nee, lust ik niet. Ja, als je daar te snel in meegaat, dan lusten ze het inderdaad niet, want ze proeven het niet meer. En dat is dus iets, dus blijven aanbieden is zeker heel belangrijk. Maar wat ook belangrijk is je kinderen betrekken in het klaarmaken van eten. Zo'n smoothie maken, dat ze fruit mogen schoonmaken. Dat vinden ze allemaal geweldig, want ze zien wat erin gaat en daarna mogen ze het proeven, weet je wel. En dan kunnen ze dus ook die combinatie zeg maar maken. En de tafel leuk dekken, dat werkt ook altijd. Ja, nee, het werkt zo stimulerend. Gezamen. En sowieso met z'n allen eten. Met z'n allen eten. Een tip voor de ouders is, ga samen met ze naar de supermarkt en doe het zoveel mogelijk naar hun smaken. Heb je de ziekjes eraf gehaald? Huidje wordt gesneden.